Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Joert vanuit de Lemmer. Want van de middag waar hier op IJsselmar, het is nou leeg, maar van de middag waar je echt ziet alweer de 6e wedstrijd van de IFKS in de A-klasse. En het is razendspannend. En daar zullen we Joert in het Scootjesjournaal ook over de kampioenskriebels. En dat doen we met 3 oud-kampioenen. De eerste, Tony Brundel, meervoudig kampioen van de IFKS. We zitten haar met de skipper van de Goede Verwachting, Walter de Vries. En uw analist Ilke Dijkstra. Hij scoot ook on en hij is ook tweevoudig kampioen. En we hebben muziek van het duo Wijma en Van der Werf. Dat is alle aasten hier in dit programma. Maar nou eerst zullen we eventjes op een lemmer van de morgen. Als ik in de buurt ben, raak ik altijd naar de Lemmer. Zo'n mooie plaats. Echt waar? Ja, zeker weten. De boten, het water, de mensen. Nou, mensen. Ik zie weinig mensen op de bank, ja. Maar als u van bootjes houdt, dan komt het vandaag wel goed uit. Ja, zie je hier scootjes zien? Ja, scootjes jullie, ja. Ja, mooi. Oh, heb ik al zo vaak gezien, meneer. De spanning en die grote haken, ja, dat is gewoon prachtig. Ik zou zeggen, ja, als je er volle meer naar je, dan trekt al die toch ik een heel soort neus. En de mooiste dag, is die altijd in Lemmer? Ja, nou. Het was sprake van geweest dat de Lauwert er en de Lauwert met, maar ik hoop het nooit. Let 6 is. De mooiste dag is dus op een Lemmer. Dat is eigenlijk een beetje een inkoppertje, hè? Ja, eigenlijk zo, ja. Speciaal hier voor het Soesjeszielen? Nee, helemaal niet. Veel te druk, veel te massaal, veel te veel herrie. Muziek s'avonds tot 10 uur, we lagen te schudden in de boot. Echt waar? 10 kilometer verder. Wat een feest net. Ja. Vind je het echt feest? Ja, dat is hartstikke gezellig. Vind je het echt zo spannend bij de IFKS? Nou, ik volg het net helemaal. Ik doe het gewoon. Ik moet er altijd bij horen. Hè. Ja, natuurlijk. Je drok. Ja, maar jij hoort hem nog. Maar ik zei Arend Wisse de Boer. Die weet hem. Wat is dat van, jongens? Voor de radio. Oh, rechtstreeks. Maar wat is er voor... Is dat de radio? Dit is de radio. Met camera? Hier komen we natuurlijk speciaal voor het Scootjesziel. Ja, klopt. Want waar kom je in mooi? Wij komen drilt. Uit Driels. Ja. En heb je nog een favoriet? Sibo Siesling. Het is een nice mij hier op het voordek van de Battenvier, Ilke Dijkstra. Ja, de kampioenskriebels, Ilke. Wie in de Joert skippers die direct les van hingen? Er waren 2 die beren sterk werden en er wie 1 waar ik net zo'n start van wend ben. Dat wie Arend Wisse de Boer, die kent toch wel eens mooie startjes maatje. En die ziet het nou echt onder het geheel, ja. Dus als hij les van kriebels aan had, dan ja, dat denk ik wel. Ja. Nou, we jaren het alle jaren no en we sjoggen het ook, maar het commentaar vanzelfs van Ilke Lok. Want dat konden we in de start net goed schermen. Want wij zitten in deze situatie, daar moesten we niet eens even heen. Want die beide mannen komen hoe stuurbord door de start. Dat kent er helemaal niet. Sibo Siesling en zeker Heerskop. Misschien schieten ze wat in elkaar. Dan ze bij nou in de protestkamer nog aan het vergaderen over deze situatie. En dat jaren we dan aan wel hoe dat ongeveer uitkomt. Maar Sibo Siesling startte dus de petit. En zeker Heerskop zag het helemaal wij. Helemaal wij. Kan net naar voren komen. Kan net naar voren komen. Hier is de protestvlaggen. Dat doet Sibo Siesling dus ik. En achterop zei Bijn Kramer, ik weet het helemaal niet meer. Je mag het alleen maar uitzien, maar wij zijn vierstelet op de start. Nou, dat wie aan de andere kant de Arend Wisse de boerenklassementsleider ik. Maar zij wie een heel goed van start, vrouwtje Oorzinga. Geweldige start wie dat. Het leek eerst dat het nog wat zeer voel, maar toen weer het geweldig. En verder in het veld, oh wat ging de les van het koor. Dan komt er zo'n stuurbootskip van Tony Brundeldel. En die kan net, ja die mag zelf draaien, maar die kan er net zijn bas er op. En dan komt de rader
roek ik nog gewoon en dan moet die jonge Rijn toch nog een keer hoe stag. Dan zou weer het hier alweer Sinnelkoor in en Sinnelkoor in. Maar ja, dan gaat er één helemaal vooruit met die grandioze start. Vrouwtje Oorzinga, geen enkel probleem. Had ze de hele middag net meer gaan. Ze had geen sigaret opstutsen deze keer. Maar ze had een hele goede wedstrijd, Siel. En het is een prachtig gezicht dat je er zo. En de rest. Oh, klein mijn jongen, om het leven. Want je komt op bakboord op die starttoon en dan maak je eronder als stuurbootskip zijnde. En als je eronder zit, dan ga je alweer hoe je heen. En het weer een razen en roppen van hoe kom je om die tonnen heen alweer. Nou, ze zitten er alweer wat duim bij. Uit zijn dan de man die we Azes nemen zullen. Want ja, net iedereen kon verzeld bij de eerste wedstrijd. Arend Wisse de Boer hier een minnenstart en hij kwam dus ongeveer op zijn halve terug. Sipo Siesling kwam net terug vanwege zijn valse start. Maar zij lijf voorop, vrouwtje Oorzinga. En ze hier misschien het eens in de gaten dat ze een hele goede klassering voor het klassement meisje koer. En dan op wij, nee, misschien wel dit. En dit weer van mij de verrassing van die man, Marijn Alshoorn. Geweldig voor inzilte. Ja, dat gaan ze bij Lemmer Hoy. Ik denk dat is blijkbaar hun wetter. Ik heb op een of andere manier kleermeisje. Nou, ze lijnen er helemaal goed voor. En ze gaan het duel aan mij, de man die hier achter hen leidt. En dat is Jelle Talsma. Dat duel, dat wie een schitterend duel bleef de hele wedstrijd te staan. En dat wie heel mooi. En daarachter, jongen, wat waar daar griemt om het leven. Ja, net dat ze het verkeerd dingen al heeft. Maar ze moesten om elkaar denken, Arend Wisse de Boer. Komt bij naar voren. Maar ja, dan maak ik er een fout. En dan had er al een keer een wut zijn wat er eigenlijk nooit zitten wordt. Maar hij komt onder de elkje te lanen. En moet dus heel 4 voortkomen. En dan nog een keer aan die wedstrijd beginnen. Lemmer, Robert de Jong komt er. Maar komt heel dicht bij de voorganger, de Go. Die niet eens dik de guit hier in deze wedstrijd. En wat naar voren kwam. Komt er net nog geen aan? Nee, er komt er net geen aan. Daar kan je dan onder. Maar Xavier dat een geweldige wedstrijd. Bij Siep Meijer even naar de lier gaat. En dat zijn dochter, vrouwtje Oorzinga, keurig om de tonnen stuurt, geen enkel probleem. En de rest van het verhaal, ik zit het wel dat ik maar het peloton. Nou ja, Marijn Alshoorn komt er een beetje uit en Jelle Talsma komt erachter. Maar daar zitten de mannen uit Jestermaat, daar zit Tony Brundel, daar zit iedereen. En er zit net Arend Wisse de Boer, de klassementsleider, komt er net goed aan te pas. En dat is wel heel jammer voor Arend Wisse de Boer, want hij komt net genoeg naar voren. En dan shot ik een beetje brimstig oer de mar. En het boppen dat is het al je kiezen daar bij die onderste gate. Dan hebben ze 2 ton en dan moeten ze maar kiezen welke ze nemen zullen. Nou, en vrouwtje, helemaal heel nergens les van haar. Hadden ze omsjongen en shot een hul maar met 16 oren scootjes of 15 oren scootjes. En dat is geen probleem. Tony Brundel had werkt om het leven. Maar het zeil zit net helemaal, denk ik, zat het wezen. Maar hij komt net genoeg naar voren. En ik kan geen staan houden. Zit ze zelfs over te discussiëren op datzelfde moment wat wij daarachter zitten. Want ze gongen Sanon en ik wil dus even heel scheef. En dan wie Tony Brundel, een van de man, niet wat moeite hier om de zaak oerijn te houden. Liek als de Raderhoek en Jelle Talsma. En vrouwtje Oorzinga, geen enkel les. Gewoon naar de Kanta, dan een slagje naar beneden en dan naar Tonsita. En de rest, Jelle Talsma. Die gaat hier Marijn Alshoorn voorbij. Ja, ik ken Marijn Alshoorn dan om de tonnen komen, want dat is nog de vraag. En dan zie je dat die jongens wel uitstekend zielen kennen. Ja. Want dat komen ze en ze gaan om de tonnen. Eigenlijk als een van de besten van de media. Want de oren die nemen wel eens een paar metertjes meer. Komt Jester Mart daarachter Gele Taremen. Komt Tony Brundel. En dan komt Zeker Heerschap. Had de protestvlaggers in Sipo Siesling nog in. Nou, dan komen ze keurig onshitten alweer. En dan komt de rest van het verhaal met de elkje voorop. Maar er zijn altijd nog skippen die door stuurbord komen. En Sipo Siesling die komt er ik weer bij. Ik mij zien protestvlagger erin zien Zeker Heerschap. Komt weer dichterbij en dichterbij. En dan zie je de lijsten van het veld alweer aankomen. Schitterende gezichten op die markt. Iedereen door mij en iedereen beziekt zijn positie te krijgen. En morgen vertel je hem wat degradeert. Want dat zit bij die man er wat in. Ja, en dan is het omheug stekken in het Vaderwiense rek. En dan maar die ver aan het roerloeken en ver aan het roerloeken. En maar het zeiloer. En zag ze aan iemand triven. En verwonder. Jester Mart zit er helemaal tussen bij die oren fjouwen die je nou zorgen. Maar hij stoot er in
eens tussenuit. Waarom? Maar dat is goed. Het lieke krijgen ze de motor ontzetten en dan komen ze naar voren. En dan maakt Tony Brundle erachter los. En ja, dan ben ik dan ga je de loer dat er wat let uit krijgen bij Sibu Siesling. En dan maak je nog beziekje de fok weer in het gareel te krijgen. Dat is een heel werk, een heel gesquor en geloek. Maar ze krijgen dat dan uiteindelijk dan toch kleer. En ja, dan moet je dus weer kiezen naar de tonnen wat je beginnen. En je wordt soms ook nog steward. En dat is wel heel vervelend, want dan ga je de verkeerde kant uit verzeld. En dat word je alweer net. Nou, Arend wisten de boer, short ik eens even, waar moet ik heen? Ja, dan mat er de oren kant uit, want al die mannen gaan deze kant uit. En vrouwtje Oorzinga bloedt gewoon voor. Die had geen enkele les, goed net één keer om te zien. Maar misschien even zien naar Jelle Tolsma, die dan aan kop komt in het klassement dat we deze positie vasthoudt. En daar is ze vrij gereisd op, want ze zorgt achter hun Marijn Alstoorn. En Marijn shortel achterom naar Gele Tarema. Die denkt van, die mag ik eronder houden. Dan blijf ik treden en dan vind ik dat prachtig, deze midden. En dat is geen enkel probleem. En de oren, het peloton, ja, dat ziet wat te klimmen met elkaar. En hoe meer dat ze klimmen, nou, hier komen ze alle weer aan. Hoe meer als je voorste draaien dan voortrennen. En dat dienen ze dan ik. Even zien waar de onderste is. Nou, Tony Brundle komt erbij. Sikke Heerskop komt erbij. En ik ken Arend wisten de boer er net goed bij komen. Maar die omheug stekken komt hij bij het tonsje. Ja, hij komt al bij het tonsje. Dat is geen probleem. Maar ze gaan alle jaar oeren heen. En dan rijden er weer wat meer naar achteren. Hij beziekt het naar voren te komen. Maar komt eigenlijk te min naar voren. En dan zie je hoe nipt dat het al je gaat. Dat er elke je krek achter de raden roekel langs gaat. En dan onder Sibu Siesling hem del zetten. En die moet er voortbiezen eerst ik nog. Nou ja, zo gaat dat dan al je om het tonsje. En dan maar weer verder naar beneden. En dan kan je verder zien. En die situatie weer prachtig om te zien. Van de meesten op de wal die het hier in Lemmer altijd heel goed zien kennen. Nou, zo gaat het dan verder in deze wedstrijd. Maar zij winnen. Dankzij een hele goede start. Deze weer goed, ja. Juist wist ik zelf dat het fout weer, te let op gang. Dat mag ik leren, nou. Je mag een heel soort leren, maar het is wel erg, want er stiert mij bovenaan. Nee, dat wil ik niet leren. Ja, stiert mij bovenaan. Is dat zo? Ja. Doe ik eerst morgen voor het kampioenschap. Is dat zo? Krijgt hij toch gelijk, hè? Misschien. Vandaag maar lekker sliepen. Dat ook. Gefeliciteerd, jongens. Dankjewel. Hoi. De uitslag dan op kaart staat hij weer hier op een lemmer. Ian dus, vrouwtje Oorzinga Meijer. Op 2 Jelle Talsma, met de jonge Jan. Op 3 heel knap, Marijn Olsthoorn, met de Emanuel. Dan Gele Tarema, met Jeste Mar. Tony Brundle op 5. Sikke Heerskop op 6. Jeroen de Vos op zo'n. En Arend Wisse de Boer op 8. Zijn minste prestatie. Nee, dat is net weer. Hij is 1 keer disqualificeerd. Op 9 dan Walter de Vries. Op 10 Michiel Kalsbeek. En pik je eigen favoriet eruit. Ging ik naar de nummer 16. En dat is Robert de Jong. Het totaalklassement. En het zit nog al jaar heel dicht bij elkaar. Let op. De nummer 1 en de nummer 2. Jelle Talsma en vrouwtje Oorzinga Meijer. 15 om 15,9. Had het eerder wel eens 6 pond west. Op 3 Arend Wisse de Boer 18,8. Hij zit op het vinkertouw. En wat kunnen ze excezen van Gele Tarema. Maar Jeste maar 19,9. En misschien zelfs nog wel Sikke Heerskop op 5. Dan een gotje. Maar Sibu Siesling, Tony Brundle op zo'n. Marijn Olsthoorn, de debutant op 8. Walter de Vries op 11. Erik Jonker 14. Willem Zwager 15. En sectiende Romke de Jong. Heren, welkom hier op de Batte 4. Ik viel me haast vereerd. 3 oud-kampioenen. Even eerst de reactie, Eelke, van vrouwtje Oorzinga Meijer. Zij zei het van, ja, ze is zuiver wat frost. Nou, Het lijkt het wel alsof ze helemaal net dwanden is met het totaalklassement. Of is dat toneelspel? Het kan wel wezen dat je de week ingang binnen zeggen van nou, als we dat plakje bij die Savolle, dan ben we tevreden. Hè? Het eerste hier in de A. Maar ik kan me net voorstellen dat ze de punten net in de gaten hadden. Dat leuk net. Nee, dat leuk net. Je bent skippers. En hoe het vertelt hij dat wel. Ja, toch? Je bent de punten toch wel? Jazeker, Ja, toch? tuurlijk. Dus dit weer een beetje toneel? Nee, dat weet ik niet. Misschien een beetje, ja, dat ze toch een beetje verbaasd is van, dat ze dat niet verwacht heeft. Nee. Nou, en dat is natuurlijk prachtig voor haar. Ja.
Want het in één keer zit ze er weer helemaal bij. Want ik dacht, juist zijn we nog een keer tussen Arend Wisse de Boer en Jelle Talsma. En in één keer is vrouwtje Meijer er weer. Ja, zeker. Ik kan er echt zien dat het heel dichtbij elkaar zit. Hè. Dat de start die is heel belangrijk. Hè. In dit kwestie moet ik zien dat een vrouwtje een prachtige start heeft, dan zit ze eruit. En dan is het maar proberen om dat ze weer bijhouden kunnen. Ja. Ja, bijhouden kunnen. Ja, en Eelke, daar heeft het volgens mij oude notiertjes, zo, is dat het al, of manje. Maar Heeft er blijkbaar dus toch verstand van, hè? Ja, nou ja, ik bedoel, hè, dan had ik altijd zo'n octopus, hè, die voorspelde het altijd. Ja, nou nee, maar het is natuurlijk een razendsnel schip. Het laatste hier enorm goed onder praat. Er zit een vrouwtje met hetzelfde eerst Nijden. Ik heb van de week was jongen, nou daar zit ik nog wat foutjes in, maar ze doet het ook goed. Hè? En mooi die bemanning en dat snelle schip. Ja, super. Ja. Ja. Ton, even het totaalklassement erbij pakken. Je heeft nou zonde. Nou, eerlijk is eerlijk, het valt mij een beetje op. Ja, mij ook. Maar goed, het is, wij doen dit jaar niet mee. Kijk, Ja, hoe kan dat? Nou, het loopt Net niet. iets in de top 6. Nee, klopt, we hebben een goed voorseizoen gedraaid. We hebben mooi in Rotterdam gewonnen en Slag en Meeg. Maar we hebben met de zwakke wind toch waarschijnlijk achteraf gezien niet een goede fok voor. En ja, en dat betaalt zich uit in een slecht resultaat. Ja, dan doe je niet mee, hè? Jullie trainen toch altijd? Ja, maar ja, goed, het is niet altijd met dezelfde wind. Nee. Nee, we doen even niet mee, helaas. Nee, maar ja, ik vind het, of is het dan toch 4-vorig kampioen? Ja, maar goed, Het is toch net een loterij? Nee, het is geen loterij, maar het is wel een kwestie van trimmen, zoeken, het luistert zo. Ik heb net met Walter nog over gehad. Het zijn zulke kleine details waar je dan het springt net niet aan, het wil niet. Nou, dat hebben wij dus. En de hoogte pakken we niet. Nou, we hebben vandaag wat anders gedaan. We hebben wat kleine dingetjes veranderd. Een andere fok ervoor. En het waait each other. Maar En we eigenlijk zijn zit er je wel dus weer met bij. de pest in het lief, zit je dan door je een beetje mooi. Ja, goed, we hebben wel een. Kijk, Ja, een leuke dag, jongen. Nee, maar ja, het gaat om het klassement. Natuurlijk, wij gaan voor de winst. Strimpel zat. Maar het zit er niet in dit jaar. Helaas. Ja, Kijk, in dat volgend klinkt wel jaar moet heel het anders. nuchter, hè? Ja, nee, maar goed, dat is gewoon de realiteit. Ja. Daar kan je niks. Je kan er misschien wel wat aan doen, maar dan ben je te laat. Ja. Walter, ik ooit kampioen. Ja. Het is al wel Sonny Lien, maar goed, het zit wel op die ja. cv. Ja, het zit er En dan nou, Jim Steen, even wachtje, Olfde. Ja, dat is ik. Nee, Valt dus ik niks in. Ja. Ja, of ben je al lang blij dat je net al te vol in de degradaties vaart? Nee, helemaal niet. Nee, het schip rond best, maar we hebben hierbij ook wat foutjes maken. Dat wordt bij ons minder aan het schip, maar meer aan uzelf, zeg maar. Het leidt ons skip. Nee, het laat net aan het schip. Oh, net aan het schip. Nee, maar het laat meer aan uzelf. De start komt er krijgend helemaal uit. Een paar foutjes maken zelf en dan het zit gewoon heel dicht bij elkaar. We hebben in Igenbregen hebben we onder wie steeds wel aardig om, maar wie weer de loerten kwijt. Nou ja, zonder loerten, dan kan je verder weer niks. Nee. Dan ben je die plakjes verder weer kwijt. En je woont het Shell op sleert. Nou, dat Ons heel dat die helemaal. kon je die starten? Hier al ervaring? Nee, hier met de school even die knoop. Hebben we maar trainen nooit gewoon. We trainen ik elke week. Fanatiek, iedereen die heeft er alles voor om het zo goed mogelijk te doen. Een boord vol meisjes en het hartstikke sneu. Maar is het dan voor je bij toch een beetje een waardeloze weekend? Nee hoor, nee. Kijk, maar goed, we hebben ook een pech opgesloten dat die man overboord. Ja. Ja, en dan lag een mooi tweede plekje. Ja, en dan moet je iemand weer meenemen. Ja, dan ben je in één keer 12 of 13. Ja, dat schiet niet op, hè. Maar goed, ja, mensenlevens. Ik Ja, bedoel, dat gaat voor, hè. Dat gaat voor. Ja, tuurlijk. Ja. Maar goed, er zit het even tegen. Kijk, en als je kampioen wil worden in de IFKS, moet alles bij je zitten. Ja. Maar ook alles. Alles. Ja. Je En moet schip aan de praat hebben. Ja. Je moet alles tip-top hebben. Je moet goed starten. En je moet ook het geluk een keer met een winddraaiing hebben. En dan word je kampioen. Het vrouwtje Meijer, deze weekend. Het gelok van een kampioen. Zit alles mooi? Ik heb wel ergens jongen dat ze wat een protestsituatie gewoon haar en die net terugzetten is. Dat wat dubieus weer. Nou, dat kan correct, Tony zei het verschil wezen dat ze er nou wel bij stiert of net bij zit. En dus, maar voor de rest goed ziel. Maar ja, als dat net mooi zit, dan best wordt. Ja. Precies. Jongens, het is tijd van muziek. We praten Oké. aan ze verder. Het duo Wijma en Van der Werf. Jongens, welkom hier in het Scootjesjournaal. Wat zullen je hem jongen? We doen het nummer Do. Do, van je nijste single, hè? Je nijste single, ja. Is dat voor Ian in het bijzonder? Voor vrouwtje Meijer misschien? Dat is altijd zo goed. Dat is voor alle band en de vrouw die thuis zit. Ja. Ah, jongens. Nou, succes. Do! Oké, dankjewel. 1, 2, 3.
Do, dat is zo prachtig. Do, het is weer en prachtig. Het leven is zo vol en mooier dan de best. Do, de best een plaatje. Do, is mijn sensatie. Het is niet mogelijk dat er iets in een vrouw meer weer is dan jij. Meer weer is dan jij. Ik ben zo blij als du bist. Elk in de brood die maar weten hoe geweldig mooi wat ik mij niet ben. Ik ben zo blij als du bist. Niemand die liek als hij is. En niemand als hij nog prachtiger dan de stof van mij bent. Do, dat best een plaatje. Do, een inspiratie. Alle dagen binnen vleuriger jacht, om de storen nog best. Om de storen nog best. Ik ben zo blij als du bist. Elke keer praat die maar weten hoe geweldig mooi wat ik mij niet ben. Ik ben zo blij als du bist. En niemand niet liek als hij is. En niemand als hij nog prachtiger dan de stof van mij best. De makers het leven prachtig. En wie God allemachtig is mooier dan de bloemen bij mijn vogels bij een oor of wat de vierde rijk libbert. We staan hier tieren together, zelfs nog heel wat beter. Beter dan de mannen in de sterren, of wat ik maar schiet. Ik ben zo blij als du bist. Elke keer een plaat die maar weten hoe geweldig mooi wat ik mij niet ben. Ik ben zo blij als du bist. En niemand die liek als hij is. En niemand als hij nog prachtiger dan de stof van mij is. Dan de stof van mij is. Dan de stof van mij is. Ja, mooi. Dio Wijmaier van de Werf. Dankjewel, jongens. Jongens, Juster, ik zei het niet gek al, zijn we al hier het wordt, ja, Arend Wisse de Boer, die heeft de beste papieren. Ja, en dan wordt er nou zield en dan stelt hij toch wat teloor. Jim Witte, hoe hij hem vielt, als oud kampioen, die kampioenskriebels. Hoe vielt Arend Wisse hem op dit moment? Ik denk dat de eerste jongen misschien wat minder sliepen heeft zo, en dat het al gespannender is. Hè? Dat, ja, de nervositeit? Ja, dat zo kennen. Maar ik ken hem zo goed, ken ik hem ik net, maar hij kan een monsterachtig zielen. Hè? Maar hier stond dat toen, hè? Ja, ik ben wel gespannen, ja. Hey, met de machine al waar natuurlijk, maar op dat moment dan, maar de start moet erbij wezen, maar je wordt wakker zo gespannen dat het gewoon een gewone wedstrijd is. Ja. Het neemt wel wat van je. Hè? Ja. Maar ik kan me ook voorstellen van ja, wat doe je? Word je verdedigend zielen? Of word je juist de onvalziekje? Wat maak je dwang? Nou, vandaag moet je de aanval zoeken, hè? Niet de verdediging. Want kijk, Arend moet, als je kampioen wil worden, moet je in de aanval. Ja? Dat is de beste verdediging natuurlijk. Maar ja, goed, je kan ook heel berekenend wezen. Ja, maar ja, goed, kijk, er zijn meer mensen die dus kampioen willen worden. Het zit zo dicht op elkaar, de eerste 3, 4. Ja. Dus
Dan moet je, en die oren moet je de zitten nog, aanval kiezen. Want is Arend Wisse, Ilke, het die Joert het kampioenschap verspielen? Nee, dat hoeft helemaal net. Nee. Misschien manoeuvreert hij zich nou wel wat in een lekkere positie nou voor hemzelf. Van nou, ik heb even die drukker al. Ik mag morgen sowieso 3 punten. Toren op lem. Maar de aanval, nou ja, het bent lietse verschil. Dus maar in heel eigen race zielen. Als een groter verschil ertussen haast, ja, dan kan je zeggen van nou, ik kies dus aanvaringen vermijden, wat voorzichtiger. Tony, ik was de finale, jongen, wie de Zangrut gaat. Ach, dan just een wat jij ervoor draaien. Nou ja, dat ding in een plakje maakt het net zo voluit. Hey jongens, ik pak even het wapenjacht erbij. Het wordt morgen Wiencraft 6 hier, uit het westen. En de temperatuur doet er net zo vol uit, het wordt warm, 22 graden. Maar laten we even, vrouwtje is er mooi begonnen, een toneelstukje. Jim, Dob is Jelle Talsma. En Jim is beide adviseurs. Hoe moet Jelle Talsma morgen die laatste wedstrijd zielen? Met 0,9 vastsprong. Gewoon goed starten, hè? En dat zei je dan zien Jelle. Ja, maar dat weet hij zelf wel. Ja, maar ja, goed, ja, dat is het dan. Goed starten. Ik bedoel, ja. Een leuke bemanning. Ja, dat is. Wat is dit voor adviseur? Nee, maar als jij niet goed start, dan ben je gezien morgen. Simpel zat. Kijk, en dat is met vrouwtje ook zo. En dan kan er nog een derde ermee heen gaan. Ja. Want die En heerskop Arend en die Arend Wisse de boer die zit op het Zit op vinkertouw. het vinkertouw. Dus, en je hoeft maar een protest te krijgen en dan ben je weg. Ja. Dus er is van alles mogelijk. Het wordt hartstikke spannend, hartstikke leuk. Ja. Maar er is ook nog een kistonisch stajekje, Walter, want goed starten, dat ik zelf ook nog wel betekent. Ja. Ik denk dat er gewoon, hij weet precies hoe hij denk ik wel gewoon een beetje principe in de bloed bloeien. Dan ben je er een beetje boven de bloed. Dat is moeilijk, maar hij Dus hij ziet, ik bedoel vrouwtje. Vrouwtje, sorry. Ja, Ja, vrouwtje. oké. Hij gaat gewoon in de buurt bij vrouwtje en probeert natuurlijk kijken als maar die matchraces. Beetje erboven, dan in de buurt te bloeien. Probeer zelf net een fout te maken. Dat denk ik, maar ja, dat is wat ik waarschuw maar meer. Ja. Maar hij, want Niels Kijkzout is nog van, hij maakt, de aanval is de beste verdediger. Dat vind ik wel. Ja. Dus hij maakt gelijk. Ja, maar als jij morgen, als die het best start van die twee, die wint hem morgen. Ja. Simpel. Ja. Zo is het. Ja. Maar goed, de Kijk, beste bij kan elkaar- ook nog wel wat gebeuren natuurlijk. Maar je Ja. denkt, degene die de beste staat het van die twee. Ja, want die schepen doen aan elkaar niks onder. Wij hebben deze week gewoon, zakken we terug uit. Maar ze zijn alle twee even snel, of sneller, dat weet ik niet. Maar ze doen voor elkaar niks onder. Dus degene die het beste start, die wint hem morgen. Ja. Daar ben ik van overtuigd. Dat denk je ook, Ilke? Ja, er zouden nog wat oorzaken bij komen kennen, maar het is dus de protest zitten. Ja. Ik heb altijd van, nou ja, dan is het vaak kampioen West, maar als het de eerste keer kampioen, dan praat maar de bemanning dingen, oh, we moeten normaal doen, we moeten gewoon doen, we moeten gewoon wel een pilsje eruit. Maar soms dan zit op het schip en dan is het alles wat je oppraten hast, dan kan je soms echt die verlamming helemaal taslaan van, waar ben we mee bezig? Dat was ik net. En misschien wel vrouwtje echt nog wel net te volle, daarom zei ze dat echt, ze wil nog net te volle om dat kampioenschap denken. Om gewoon te blijven. Jongens, we moeten het benaderen als een gewone wedstrijd. Daar kan ik me iets bij vaststellen. Ja, Maar je kan je alles voornemen. Op het stuit dat je daar zit bij op de startlijn. Dan ben al die afspraken ben soms het gevoel van het moment. En dan gaat het vol of gaat het net. En dat is net alleen de skipper. Dat is ik de bemanning maar ook hoor. Ja. Jongens, we gaan even naar Chipke. De skipper van de Batavia. En volgens mij had hij nog nooit kampioen geweest. Maar goed, dat maakt het helemaal niet uit. Hij ging van de morgen weer uit op zoek naar iets opvallends. Yo, Chipke! Waar zitten we hinnen? We gaan naar de Harmonie. De Harmonie? Ja, Wat is dat? Je zit in Ljouwert. die zit ik in Lauwert. Ja, maar deze die komt uit Bolzert. Het scootje van Floris Bottema. En wat is er met Floris Bottema? Floris Bottema is 20 jaar ook. En het is zijn laatste hier op dat scootje als skipper. Hij is skipper. Hij is skipper, ja. En hij is zondag hier. Hij is 20 hier. En daarmee zijn volgens mij de oudste skipper van de hele vloot. Ja, ik loop daar. Ja. En hoe doet het? Man, dat is heel sneu. Ik ben het z'n 12 was in het klassement. Dus ja, in de zee. Dus ik ken net zo goed. En dus is de centrale vraag. Iedere keer erop gaan. Nee, dat was het niet. Vind je dat een mooie vraag? Ja, dat is sneu. Nee, Ja, hij gaat niet te lang terug. nee ik weet nog wat er voor het hier was. Ja, ik kijk net, waarschijnlijk ik min. Is dit het scootje van Floris Bottema? Dan hebben we het goed. Mooi zo. Floris Chipke die gaat alle dagen even op het paard. Ja, En hij is weer wat op het spoor. vertel. Nou ja, dat denk ik zelf maar even lang. Hoor me. Hoe ga je dat zo volhouden dan? Zo lang en zo... Trouwens zetten. Ja. Wil je wat van het leven snappen, dan moet je scootjes zien.
Want dan kun je wel alleen nog op een fiets gaan zitten. Dat is helemaal niks hier. En we roepen en we schreeuwen, razen. Goddomme, zus, nou wil dat ik weer... Dan zeiden ze mij, dan moest alles in het Fries doen. Nou, ik brek me dus soms de bek erover. Ben je Hollander? Nee, wat? Nee. Maar de grote hamvraag vanzelf is nou van, je bent zondag en nou hoor je op. Wie heeft dat zijn? Ja, ik dacht van, je bent al de oudste skipper, zondag hier. Je zit er zit wat onderaan in de C-klasse, maar het was... Hoe lang je toch? 74ste? Nou, mij was even verrekte goed oppassen. Al deze bemanningsleden zeggen dat ik het geestelijk of lichamelijk net meer onken. Dan knoop ik dat in de holle. Tjepke, heb je nog een vraag voor Floris? Nee, Floris die vertelde hier. 100 waar, ik weet alles. Ik moet je vragen met de Hoe lang zit hij nog terug? Nou, zolang er hier nog wat rennen kan, dacht ik. Misschien is dat een leuke vraag om te stellen. Oh ja. Hoe lang is Floris dat terug? En Jitro wil je hartstikke jong. Dan hoef je net naar een sportsqualita. Je hoeft net naar juffrouw die massage. Tjepke, dat is mij, hebben we het al lang. Ik heb mijn koffie nog net op. Maar stek een badje. Ik vind het een mooi verhaal. Tjepke, helft door de batterij in de ruut. Voicemail. Ja, goeie Klaas, met Tjepke. Hey, Tjepke, jongen, ik zal even hier een hooi aan. Ja? En dan ben ik helemaal van die, wat moest ik spreken? Hoi, wij hier even een vraag. We zijn correct bij Floris Bottomawet van de Harmonie uit Bolzert. Ja. En die hebben de vraag gesteld of hij de oudste skipper wie in de, nou ja, in het Scootse zielerij. In de historie. In de historie. Ja. Maar dat wist er net. Ik heb ook. Is hij dat of is dat een oor? Nee, dat is hij net. Wat voor oud is Floris Bottema? Zondag hier. Zondag. Dat meent dat de herborskippers werd die weer een 22. Oké, dus hij moet hem even trots zetten. Hij moet even terug zetten. En, ooit weer een Methuselem, maar die ben niet Israël. En die is zo'n 100, maar dat helpt er nooit. Nee, oké, Klaas. Oké, Klaas, dankjewel hè. Dan weten wij genoeg, Klaas. Tot de volgende keer. Ja, beste hoi. Bedankt, hoi. Hoi. Nou weten we dat ik weg. Ja, we hebben het er nog. Kijk even over in de studio. Wat weet je hier met jongens? De oudste skipper? Jochem van der Vaart, die heeft ook een aardige leeftijd. Jochem van der Vaart? Ja, ik weet niet hoe oud hij was toen hij stopte, maar... Ik wel in de zondag. Ja, zeker. Ja. En hoe lang is het ook nog terug? Nou, zolang ik een beetje vitaal blijf en het gezellig blijf vinden, dan ga ik voorlopig nog niet stoppen. Nee, toch? Nee, tuurlijk. Gewoon terug in. Jazeker. Ja, dat is zondag ook wel. Dat hoop ik wel. Ja, als skipper dan, hè? Ja, zeker. Nee, ja, Maar- ja? Ja, goed, er zit er wel wat op vinkertouw natuurlijk. Hè. Maar, Waar zit er al op het vinkertouw? nou, mijn schoonzoon. En, Ja? die wil wel graag. Maar, wil graag gewoon Hij in. moet nog even geduld hebben. Ja, toch? Ja, dat weet ik. En Dove altijd ook. Is nog jaren voor iets te Ja, zeggen. ik ben al jong, hè? Ja, jongen. Relatief de meeste. Nee, maar ik ja. Ik kon nog wel even trokken in. Ja. Nou ja. Oké, jongens, even heel kort alle drie in je naam. Want we moeten oorronden. Wat is wie eigenlijk het oorleven van het scootjesnaam. Maar Ilke, waar wordt de kampioen? Jelle Tolsma. Jelle Talsma. Hij is van zijn geloof al van. Ja. Jelle Talsma. Ik zit Jelle Tolsma. Jelle Talsma. Vrouwtje. Vrouwtje. Nou, 2-1. Jelle Talsma. Jelle Talsma wint. Nevens de heren aan tafel. Hier het IFK's kampioenschap. Maar dat zullen we morgen al hier oorwachtje matten. Morgen vanzelf de allerlaatste aflevering van het Scootjesjournaal wat de IFK's onbelangrijk. Dan op een nij hier in de Lemsterbaai. Hier op een Lemmer. Ik zou zeggen, ontmoeten. Dag.